Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Willem de Vries. Kom verder. Welkom in de winter. Omroep Friesland. Doe je met mij, doe je met mij. Doe je met mij, doe je met mij. Ik zweet, weet net wat ik zeggen mag. In een flits wie ik betoverd droog. Die eigen van mij, tegen je droom mij. Mijn leven verloren in een nacht. Het is wees mijn het die houdt mij om. Wanna know is leven de gewoon. Op een naaie dag, in een naaie land. Wie de vuur dat dus je samen praat. Doe je met mij, doe je met mij. Zeg wij is die me vlitten, ken die Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert bij mij een gast onder de tafel. Je vanuit het Omroep Friesland Café. Haar artiestennaam is Pien, zangeres, artieste, DJ, componiste. En ze denkt nog wel op een paard als discjockey. Tenminste, ze staat het op haar Wikipedia-pagina. Ze komt van origine uit Oudeborn. Ben het al bij een tijd in Noord-Holland. En ik vind het ook mooi dat ze er is, want we hebben maar haar nieuwe single. En die is notabene in de Friese taal. Wil ze eigenlijk altijd in het Engels zongt. En dat verbaast me ik net, want de soort muziek die ze al jaren maakt intussen. Pien, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Hoe is het? Ja, het is heel goed. Richting Carice, dus even een beetje rust. Dus dat is ook wel lekker. En ja, natuurlijk heel druk geweest, maar dat doen ze met mij campagne. Voor de Friese Top 100 ik. En ja, natuurlijk ik mijn eigen mijn Engelstalige werk. Richting een albumrelease in 2023. Dus ja, druk. Wie net de eerste keer dat je in het Fries gezongst, maar dit was een hele specifieke Friestalige single. Ik wel echt in het genre was het al altijd makkelijkst, hè? Ja, klopt. Waarom eigenlijk? Nou ja, ik heb jij er al wel wat Friese dingen in. En dan misschien ik uit gewoonte dat je dan toch wat waarom griepen uit wat er is al. En ik hier dit hier was zoiets van, nou, als ik hier wel weer de behoefte om iets Fries te doen, maar ik dacht, ja, dan moet ik het wel iets meer horen bij wat ik al nooit zie. Dus toen ben ik op, ja, met die inslag wat gaan schreeuwen. En ja, dan wordt het dus ik wel oors. En volgens mij ik wel heel waardeerd dat het dus wat, nou ja, oors klinkt als wat er al is. En dat, ja, dat vond ik wel heel leuk om te merken. Dat het wel, door de Fries en ik wel omjerend wordt. Ja, maar het is wel een stapje heen. Ik bedoel, best al jaren waren maar in eigen muziekcarrière. Ja. En dat is best wel internationaal. Als je naar de muziek die smakkest. En dan maken ze dat stapje. Dat is hartstikke leuk natuurlijk. Had je er al wat reacties op gekregen? Want daar is natuurlijk ook een heel soort mensen die denken, wat is dit nou? Klopt. Dat beslist negatief te wijzen. Nee, maar zo heb ik het voor mezelf nooit zongen. Want ik vond het grappig om te merken dat in het buitenland, als iemand iets in zijn eigen taal doet, vind ik dat zelf vaak heel leuk. En dat kan Noors of Zweeds wezen of iets of Koreaans. Daar ben ik toen ik was. En dat vond ik heel vet. Dus qua taal maakt het denk ik net zo volle uit. En het is natuurlijk wel een beetje een statement naar al het Nederlandstalige wat er nou is. Werd er ik heel vaak vregen van, kiest ik wat Nederlandstaligs dan? En ja, daar viel ik gewoon niks voor, omdat dat helemaal net ja, bij mijn post, ik heb wel eens proberen, maar het klinkt gewoon voor mij net. Terwijl oren dat dan misschien wel voelen, maar ja, ik dacht nee, dan wil ik wel echt Fries. En ik vond het een leuke uitdaging om dan nou iets in mijn eigen stijl in het Fries te doen. En het grappige is dat Spotify het natuurlijk net echt grenzen wat dat betreft, of orenplatforms. En het wordt gewoon ik in Zuid-Amerika luisteren. Dus dat, en er ben dus ik best wel een soort meest. Nou, juist wie er nog een vriend van mij. En die komt uit Limburg, dat is dan wat dichterbij. Maar nou, die ouders vind ik helemaal geweldig in het Fries. En die vregen al op de plaat ik uitkwam, want dan wonen ze het ik. Hè. Dus het is uiteindelijk altijd weer breder dan alleen nog Friesland. En dat vind ik
ik grappig om te merken dat het net per se alleen nog voor je is. Dat is natuurlijk wel belangrijk, dat de meesten het je leuk vinden. Maar ja, het wie ik wel weer de uitdaging om het verder te brengen dan dat. En dat gebeurt dus nou en dat is wel heel leuk. Ja, ik kan me heel goed voorstellen. Je ooit ben in Oordeborn. Hast u daar in hele jeugd ik hoorn of net? Ja, nou op een boerderij. Dus op zich, ik ben een boaanster. Maar ik wil een beetje aan de buitenkant, steeds maar. Omdat wij natuurlijk op een boerderij zijn. Ja, wij hier in zo'n soort boatersromte thuis. Dat wij net... ik wil een soort boate in Oudeborn. Maar ja, wie en ik altijd thuis nooit verveeld. Dus dat is ik wel heerlijk. Dus ik zit er op een hele goede manier naar waarom. Dat het gewoon een groot speelparadijs bij ons wie. En ik ben heel erg van de beesten. Dus ja, katten, hoen, kei. Ik heb nou nog steeds bij mijn ouders een peerskip. Dus die worden daar goed verzorgd. En dan af en toe kom ik weer even daar om te zien hoe het gaat. Dus ja, dat heeft me ik wel vormt. Dat vind ik echt nog steeds heerlijk om daar weer om te komen. Ja. Uiteindelijk best voor u in de Haarlem komen we straks goed te spreken. En richting IJmuiden, die wereld. Heel wat oors is Friesland natuurlijk, maar daar best wel behoorlijk settled. Intussen, waar gaat die meeste tijd op? Is dat het componeren en het produceren van muziek? Of best ik op paar? Het is heel erg verschillend per week. Wat ik nou doe is, ik werk 2 dagen in een week als muziekbegeleider. Eigenlijk meer klanktherapeut bij een zorginstelling. Daar ben ik eigenlijk door corona inrold. Want toen zie ik 4 dagen in de week in de studio. En toen dacht ik, dit is dit net. Helemaal geen reflectie. Helemaal, dat... Alleen zwaar te iets? Ja, zeker. En ik wil het besef van, als ik alles voor mezelf doe... Want je bent toch de hele tijd jezelf aan het reflecteren en met jezelf bezig. Dat vielde ik net gewoon, die balans wie net goed. Dus toen ben ik in de zorg beland en zeg ik wat ik met muziek kon doen. En meestal met dementie. Nou, dat is inmiddels al wel aardig bekend dat dat een hele goede formule is. Nou, dat blijkt ik. Dus dat ken ik een hele waardevolle invulling 2 dagen in de week aan. Dus dat is ik een beetje mijn basis. Dat vind ik wel heel fijn. Waar stel ik voor studeerd? Ik bedoel, wie een onderdeel van een studie? Nou, ik heb natuurlijk conservatorium dienen. En dus ik heb wel qua educatieve kant. En we hebben ik wel licht therapeutische dingen. Maar ik heb vanuit de zorginstelling heb ik cursussen dienen. Om ik natuurlijk omgang met dementie, want dat is toch wel echt een vak apart. Dus daar heb ik wel opleiding gekregen en heb ik zelf wel grappig weer klanktherapie cursus in Snits dienen. Dat is toch altijd zien dat ik... Nee, dan zie ik de Google in naar klanktherapie. Toen kwam ik in Snits uit. Nou ja, dus toen ben ik maar weer een weekje in de Memsagon om dan daar de cursus te volgen. Maar ja, dat is ik wel weer super natuurlijk. Dat je dan altijd weer waarom kennen. Maar ik wel heftig lijkt het mij. Ik bedoel, mensen met dementie, is dat is een problematiek. Dat is niet... en zeker als mijn muziek echt nog die mensen proberen te prikkelen. Ja. Wat is het soms, dat ken ik dan een beetje van televisie en reportages. Helst die mensen dan ik ben een beetje naar de oppervlakte gaan met dit soort dingen. Ja, het is heel erg verschillend. Dementie is er in heel veel verschillende vormen. Ja, het is een verzamelnaam eigenlijk, hè? Ja, dus het is eigenlijk... bij de IEN ken ik een gevoel triggerie van vroeger. Of misschien net niet eens per se, maar van herkenning. En dat is natuurlijk het grootste gebrek bij dementie vaak. Dus dat kan ik dan inzetten. Maar soms ken het ik een rustgever wezen. Of juist een prikkeling van iemand die gewoon heel erg afvlakt is. Doordat er dat eigenlijk gewoon je hersenen natuurlijk afsterven. Dat is... Dus ja, het heeft heel veel kanten. We kennen ontzettend leid en er zit heel veel humor in bij u. Maar het is soms heel treurig natuurlijk. Het is echt een rotziekte. Dus ik ben daar eigenlijk in huis om zo snel mogelijk te schakelen. En dat gaat echt van entertainment, gezellig, naar stervensbegeleiding. Dus het is heel breed. Maar trouw wat ik ken doen met muziek. En dat er gewoon toch hersenhelften weer samenwerken
wat normaal dan net gebeurt. Ja, dat is wel heel magisch eigenlijk. Wat je dan toch nog voor elkaar krijgt. Dus dat, daar ben ik inrold. En daar ben ik eigenlijk een beetje verslaafd aan rekken van hoe dat werkt. En dat is heel interessant. Dankbaar werkelijk het mij. Ja, absoluut. En Pittig. En pittig, maar het is dus een hele goede balans voor mijn wereld. Waarin ik dus Pien de artiest ben en werk in de spotlight. Pien draait, ja. Precies, en dan kom ik 2 dagen en dan ben ik alleen nog maar mooi oren bezig. En dat is voor mij echt de perfecte balans om dat een beetje gelijk te krijgen. Ja, grappig. Hoe Ja. ik denk nergens dit voorspeld hier. Nee, zeker net. Nee, wat dat betreft is het wel echt... is het corona wat dat betreft ik wil wel wat brocht. Ja, en het is heel grappig dat je dus dan de ene keer dat duggen en dan de dag daarna. Vorige week moest ik naar Luxemburg om te draaien. De dag daarna zit ik weer in de studio. Dat is ik wel heel grappig. En het is een heel dynamische samenstelling van werkzaamheden. En dat werkt voor mij echt perfect. Daar hoor ik van. Een beetje afwisseling. Net heel hetzelfde. Dus ja. Wat voor discjockey best toe? Nou, vooral ik steeds meer mijn eigen werk. Dus het is ik wil disco, elektronisch. En ja, af en toe is een iets meer commercieel iets. Maar ik vind het wel fijn dat ik nou steeds meer tag in naar echt dat ik vreeg word in de clubs of de festivals die heel erg passen in mijn strategie. Dus dat is heel erg disco, elektronisch. Ik sta in januari op een festival, dat heet het Boring Festivals Nee in Haarlem. Nou, daar is kunst, cultuur, art, theater en dan al je muziek. Dus dat ben al je wel, de locaties waar ik dan graag sta. Ja, want zo'n gig hier is dus in Luxemburg, zeidest. Ja. Dan draait dat soort muziek, hè? Dat is eigenlijk een dampende club 's nachts en dan een set van 2-3 uur draaien. Ja, steeds 2 uur wie het. Het varieert dus ik wel. Je moet natuurlijk als DJ altijd een beetje het publiek lezen waar hij zijn zin in. En de ene keer is dat echt disco, wat meer up en gezellig. En de andere keer kan je weer wat meer experimenteren. Dus dat is heel verschillend per plak. En de meesten, ja. Hoe is het op een paard? Want de ouderwetse discjockey hier een koffer met platen. Die tijd is al een tijdje voorbij. Alhoewel dat qua retro ik wil weer een beetje waarom komen is trouwens. Dus ik wil weer heel grappig. Ja. Ik teken hoe oud ik ben intussen. Gelukkig ben ik een stuk jonger. Als je denkt waarom kom je dan is het meestal waar een cirkel voorbij is. Best u mijn USB-stick op paard of is de ontwikkeling alweer verder en is de USB-stick alweer uit? Hoe zit het eigenlijk? Nou, ik ben wat dat betreft, het verschilt. Soms ben ik de luie DJ met de DJ-stick. Maar omdat het nou ik alweer steeds meer met mijn muziek integreerd wordt het vaak. Ik wil wat meer hybride. Dus dat ik dan wil draaien, maar ik zong bijvoorbeeld. Of een instrument mooi heb. Is dan achter zo'n DJ-meubel gewoon eigenlijk maar je microfoon mij te zongen? Nou, wat ik dus richting mijn live shows waar ik heel veel aan het experimenteren ben, is gewoon vanuit mijn laptop heb ik dan samplers, neemt dat dan. Daar zitten geluidsfragmenten in en instrumenten in. En dat ik eigenlijk zelf een set bouwen kan. Dus dat ik steeds, ik doe de drums on, of ik doe dat on, of ik speel iets in live. En op die hybride manier kan ik dus zelf eigenlijk invullen per show waar ik zin in heb. Of waar het publiek misschien op zit te wachten. Dus daar wil ik sowieso wel meer naar, omdat mijn muziek vrij elektronisch is. En daarmee krijg ik supervolle vrijheid om te bepalen van oké, we gaan doen dit van of we gaan nou dat van. Ik vind het wel leuk om extra elementen toe te voegen, maar bijvoorbeeld percussie, daar hou ik zelf heel erg van. En het is natuurlijk heel disco gerelateerd. Dus dan neem ik wel een percussionist mee, die dan weer op conga's, bongo's, alles extra inkleurt. Dat is wel heel vet, Maar ja, dan hoort wel het elektronische. En dan is het eigenlijk een DJ-set, maar dan volle uitgebreider en heeft volle meer vrijheid dan alleen nog maar een plaatsje draaien. Ja. Wat voor DJ best hoe verder? Want ik kom ook wel eens op dat soort feesten. Als de Martin Garrix en haast of de Armin van Buurs, dat is plaat, opbouwen. Dan komt er een drop en dan gaat de hele plaat. Bist u ook zo'n DJ of draait u oors?
Nou, ik zit ik wel wat Er zijn in... wel jongens die heel erg op dat effect uit Ja, klopt. En dat is ik wel... dat is echt meer die IDM. maar wel handjes in de lucht en Ja. huppa. Nou, het is een oren... Het is een crack-orenwereld, denk ik. Het is iets meer een niche misschien. Maar disco is natuurlijk uiteindelijk... Ik wil weer heel erg verbindend. En ja, dat is, ik wil weer van iedereen. Maar het is misschien iets meer niche. Nee, het is net alleen nog maar lasers en de handjes in de lucht. Dus ik wil nog wat meer vertellen in een show dan alleen nog de platen draaien. Je hebt iets meer verhaal dan Ja, het effect. En, zo had iedereen zijn eigen manier van werken. zeker. Ja. Ik had een absolute horrorvraag ik bij die alleen. Want vrege muziekliefhebber op 4 platen nu te ziek en je krijgt een moeilijke blik. Waarom? Maar Ja. dat toch. We hadden die single even draait. Komen we straks nog wel even over te spreken. We beginnen hij een plaat die denk ik net gauw op 10 DJ discjockey Jan te jaren is. The Doors. Of had misschien een remix daarvan, of net? Oh, ik heb wel ergens een remix Ja. inderdaad. Maar dat is toch eigenlijk... Maar dat Doors een no-go. Like My Fire draaien, maar Ja. dat zit net in de set, denk ik. Of wel? Nee, ik moest toch ik wel een beetje kaderen. Omdat als dan 4 nummers moest kiezen, ja, hoe dus dat? Ja, vreselijk. Ja. Ik weet het. Dus ik heb een beetje vanuit een tiertspad heb ik gekozen. En ik heb eigenlijk het goeie vanuit mijn ouders even pakt. Waar zij mij inspireerd hebben aan muziek. En met mijn huid heb ik net per se altijd een goede muzikale klik, zeg maar zeggen. Want, Welke hoeken ziet hij? nou, hij houdt gewoon van gezellige muziek, steeds maar. Ja. En bierke en gezelligheid. En dat is helemaal niks mis mee, natuurlijk. Absoluut. Nee. Maar, Maar ik vaak in de auto BZN en zo onjaren mutten. En dat wie net helemaal mijn ding. ik zie het nog net mon amour het meisje. Nee. Maar alles mag. Ja, nee, maar dus nogmaals niks mis mee. Maar mijn huid wie ik fan van de Doors. En toen dan hingen we de top 2000 ik wel vaak on op de radio. En dan zeiden dit is een mooi plaatsje. En dat wie dan echt een moment dat ik dacht, ja, inderdaad, dit is echt een goede plaat. En zo heb ik de Doors leren kennen. En ja, echt een bizar vette band, maar heel volle eigen hits. En Jim Morrison als echt mega poëet. Dus ja, toen hier ik even raakvlak op mijn huid. En dan dacht ik, dat heb ik echt mooi om muzikaal, jongens. Mijn ouders ben net per se muzikaal. Als in mijn huid zongt in een koor, maar ik bedoel meer op hobbygebied. Maar toen dacht ik, dit is echt een punt waarin ik die inspiratie voel. En dat vond ik wel leuk om dat te leren. Girl, we couldn't get much higher. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire. Blind fantastisch. Light My Fire van The Doors. Wat een band, wat een jonger en wat een poëet. Het stier op het listje van mijn gast van Joert, Pien Brilsma. Ze kwam nog net zo lang uit met een Friestalig nummer, maar ze had een wat gruttere carrière wat dat onbelangrijk, met een product Engelstalige muziek. Plan genoeg voor 2023 en dus reden genoeg om haar uit te nodigen. Ik kijk even te denken, want we gaan even nog in discjockeyskap, maar bist u zelf een partyganger vest of bist het nog? Of? Tja, dat is een goede vraag eigenlijk. Maar voorhoor. Nou, nee. Nee, nou, als in... Ik altijd wel wat dat betreft ben ik eigenlijk best wel introvert. Dus ik ben net direct... Ik heb vriendinnen die staan direct voor om te doen zien. Dat heb ik net per se. Maar misschien is dat ik wel omdat ik toch wat een orensmaak heb dan. Dus ik heb natuurlijk alle feestjes mooi maken vroeger en dat vond ik geweldig. Maar ik wil in de muziek iets meer uitdaging af en toe. En dan zie ik op een oren manier te luisteren misschien ik. Dan alleen nog van, gezellig iets. En daarin heb ik nou ik wil, vrienden die dat ik hebben. Dus dan geven we een heel specifiek concert om echt iemand te zien die we geweldig vinden. En dat we vroeger wat oors. En dan ken ik trouwens wel echt uit mijn plaat gaan. Als ik iets zeg waar ik echt fan van ben. Op bijvoorbeeld Lowlands ging ik vaak wel heen. Of gewoon Paradiso, een concert. Dan ging ik daar meer los van dan
tuurlijk, ik wil de disco hits vind ik heerlijk. Maar dan vind ik het leuker om te draaien en de meesten los te litten gaan dan echt per se ervoor rond te staan eigenlijk. Ja, dus Ja, want hoe rest op Lowlands? Bist u er dan eigenlijk 3 dagen of is die in daar ook nog? nee, dan doe ik wel het hele weekend. Oldschool tentje erbij en... Ja, dan zeker. Dan doe ik wel de hele ervaring en dan, ja, nee, tuurlijk, dan ben je er wel helemaal. Maar dan heb ik toch altijd weer bij mij zijn programma en dan wil ik wel echt dingen zien. Dan ben dan ik meestal die gaan de hub direct de oude, de eerste joen. En die weten mensen amper meer wat ze doen. Ja, en wij hebben wel echt specifiek een programma en dat verschilt dan vaak weer van de grote groep. En ik heb dat vroeger wel eens lastig vonden, want dan dacht ik van ja, jeetje, waarom ben ik zo selectief, wist wel, en waarom vind ik net altijd alles leuk? En waarom doe ik net gewoon even mooi? Maar ja, dat komt omdat ja, dat zat jip in mij, die muziek. Dat ik dan ja, ben ik toch op zoek naar de parels, zeg maar. En dan kan ik daar echt heel erg van genieten. Ja, misschien wel, maar ik bedoel positief, gewoon eigenwijs misschien, een beetje eigenzinnig. Ja, zeker, dat denk ik bepaalt wel. wel. Ja. Toch? Nee, klopt. Dat is voor misschien dat ik uiteindelijk daarom ik wel naar de iets gruttere wereld stap ben, omdat ik dat ja, ik wil heel belangrijk vonden om te zieken naar iets nice of krijg wat oors. Wat wie dat de reden om van Oreborn op een gegeven moment naar Haarlem te gaan? Ja, los van dat het is heel vertrouwd om in Friesland natuurlijk. Het is wat lietsere wereld, zeg maar. Een dorpje. Ik bedoel, Ja, zeker. Ons kent ons. Ja, en dat is het mooie ervan. Maar ik merkte ik wel van ja, ik ken hier net helemaal mijn drive vinden wat dat betreft. Omdat het is toch wel qua kunst en cultuur met een beetje reuring wezen, met wat te dwan wezen. En dat Nou, is dit er dichtbij, volgens. ja, en dan ging ik toch ik wil een soort vriendin ging dan naar Grains te studeren. Ja, dat hele studentenleven, dat zei mij ik minder. Ik wil gewoon echt op die muziek focussen. En Hoe je dat ontstaan eigenlijk? Want thuis had je leefde van die muziek, ontwikkelen. ja. Ik kan maar de doorzoen voor de rest muziekschalen smaak maar even net op aan. Maar nee, hoe dat mij die gang eigenlijk? Dus komt die omslag. Dus in plaats van radio luistert of om mij internet, dus denkt ik wil iets meidje, ik wil creëren, ik wil er wat verder in gaan. Nou ja, op een gegeven moment ging ik dan gitaar spelen. Ik hier een juf die spelen gitaar. En die gitaar, dat wie meteen wel iets van, oh, dat wil ik. En toen ben ik gitaar gaan spelen. Ik vond eigenlijk alle lessen net leuk. Ik heb uiteindelijk natuurlijk wel een heel soort onhoorn. Robert van Galen uit Heerenveen. Dank bij deze. Ja. Maar de gitaar weer de basis? Ja, de gitaar weer de basis. En dan begon ik toch wel eigen akkoorden, eigen dingetjes te proberen. En ik denk wel dat het voortkwam uit... Ik vond het heerlijk om even in mijn eigen wereld te wezen. En wat is op boerderij altijd reuring, altijd meesten binnen, buiten rennen, drie broers. Dus best wel een soort hectiek altijd. Wat heerlijk weer. Daar kon ik me echt helemaal... Is het in de gevangen? Ja. Dus dat wie aan de ene kant een warm bad, maar ik wil heel erg behoefte om dan even in mijn kamer helemaal in mijn eigen wereld te wezen. Geen trekkers en kei en skiën. En... Nee, en wat dat betreft kan Friesland heel mooi wezen in de romte en in het weinig wezen, zeg maar. Maar het kan ik beknellend wezen. En dat heb ik wel zoveel. En dan vond ik dat dus heerlijk om dan mijn eigen wereld te creëren. En dan op een of andere manier had het dan toch wel lutsen dat ik dacht van ja, dan wil ik wel weten wat er verder is. En ja, mooi, het conservatorium in mijn achterholen en de muziek en Amsterdam, ja, dat lukt dan toch als muzikant. Dat je denkt, ja, er zijn heel veel concerten en muzikanten en heel veel kunst en musea. En dat betekent net, als ik zie dat de Sjen bij het Fries Museum, of ik dan naast ik nog even de ene ken. Dus ik zie het hier op, ja, maar iets gruttere wereld daar, ja. Op een gegeven moment maak je die stap. Kwam dat er voor het uit, vind ik gevoel. Ik bedoel, had je een idee en dan pak je letterlijk die koffer en dan ga je erheen. Maar dan wennen ze er, dan zit er, dan gaat hij daar vestigen. En dan, hè? Ja. Kwam het voor het uit of had het nog wel een tijd kosten? Nee, natuurlijk moet je je draaien even fine. Ja, precies, op Ja. de wereld.
Ja, zeker. En natuurlijk het Westen het leuke dingen, maar ik minder leuke dingen. Iedereen is super gehaast en drok en direct. Dat moest ik even nog wennen, want waar ben je toch even iets... Toch wel wat gereserveerd? Ja, en dan zie ik op de fiets en dan van alle kanten geschreeuw en toestand. En dacht ik, nou, doe maar rustig, wist je wel. Daar ben ik hier. Ja, en het erg is als ik nou in Friesland riet, denk god, wat riet iedereen hier langzaam, wist je wel? Zo wil je dus blijkbaar toch. Dus denk ik altijd, oh ja, nou is het goed dat ik weer even in Friesland ben, want nou moet ik weer even... Onthaasten. Ja, precies. Maar... ja, en ik in oren dingen als iemand je zegt van nou dat doen we, dan gebeurt het ik. En dat is in het Westen ik wel eens wat oors, dat je het dan ja, net altijd ervan op onkennen. Dus je moet er heel erg wennen aan onze stad en die dynamiek. En dat het zijn goede en zijn slechte kant. En dat ken ik heel eenzaam vielen. Ja. Net, ja, in Friesland kent ik eenzaam vielen, maar dat hij daar natuurlijk in de stad, ondanks al die mensen ken dat ik wel eens. Ja, dat het zijn periodes. Maar uiteindelijk vind ik dat ik wel heerlijk om je daarin te bevinden. Ja. Conservatorium, daar juist al mee om. Dat is echt serieus de muziekwereld inwoest. Ja. Hier was het nou toen al in Holle of had dit zich gewoon zo ontwikkeld? Du hast wel een keuze maken echt voor het produceren, Ja. het DJ'en, maar ook het spelen. Dus een combi meer van alles. Hè? Ja, en daarin ben ik wel wat onrustig. Ik ben super leergierig. Ik wil altijd alles weten en leren. Ik wil hoe het liefst eigenlijk alle instrumenten leren. Ik zit nou nog wel eens, ik denk, oh, misschien wil ik nog viool leren. Ja, dus ik heb overal daarin prikkels van, dat wil ik en dat wil ik. En dat is soms ik wel eens moeilijk, want ik ben natuurlijk keuzes maak van, ja, wat voor muziek maak ik en... Daarom ben ik live ik vaak wel dan weer met band, dan weer alleenig, soms ziekend, maar dat is ik wel waarom. Ja, en nou heb ik zoiets van ik maak dit. Ik weet net wat ik hoe 20 hier maak zie. In de hoop dat ik een soort van hele lange carrière tegemoet ga natuurlijk. Maar nee, en ik wil daarin ik verrast blijven. Het project neemt me weer ergens mooi naar ta. En ik ben uiteindelijk, ik wil echt veel het als, ik ben natuurlijk zangeres, maar ik heel erg muzikant. En daarin is de muziek wel leidend. Dus dat produceren, dat vind ik wel heel fijn. En dan in de studio en dan zien wat eruit komt. Dus ik hoef net per se alleen nog te zong. Ik wil creëren. Eigenlijk is dat misschien het belangrijkste. Als ik maar creëer, dan zit ik goed in mijn vel. Ik creëer, dus ik leef. Ja, precies. Ja. Leonard Cohen, given het ta. Suzanne, prachtig, mooi, redelijk verneemd noemer trouwens. Waarom dit noemer? Nou ja, ik denk als ik me huid een beetje eer met Jan. Viel iets van memo komen dan? Ja, want ja, mijn mem wie volle meer van Boudewijn de Groot, Frank Boeien, en in dat stritsie dan natuurlijk Leonard Cohen. En ja, ik vind het prachtig. Het is ik weer echt een meesterwerk. En toen ik dit jaren en dat mijn mem dan zei, oh, dat vind ik zo'n mooi nummer in de top tattoo is, dacht ik, ja, daar kruisen onze paden, zeg maar. China, and just when you mean to tell her that you have no love to give her, then she gets you on her wavelength. And she lets the river answer that you've always been her. Ja, prachtig. Suzanne, Leonard Cohen. Stiep het listje van mijn gast van Joert, Pien Breusma. Die al even dankzij hij mij de doorzon kwam. En mem mij deze Leonard Cohen gewoon wanneer die eigen kinderen sprak. Ja. Dan is het prachtig. Ik kan me voorstellen, mooie versjes trouwens. Even alles op in je hoop. Je best mijn muziek doen, best aan het produceren. Ik zeg ik nog, en dan mag ik er even de namen erbij pakken. Bezig met een soort duo. Coulser? Coulser, ja. Coulser, of zo Ja. dat heen. Waar stierst u momenteel als ja, du neemt zichzelf kunstenaar eigenlijk, hè? Ja, eigenlijk wel. Maar ja, natuurlijk, hoofdmoot is natuurlijk muziek. Ja, zeker. Maar dat is juist blijkbaar wat breder. Ja, zeker, ja. Waar stierst ergens van in gevoel? Best nog steeds een talent? Best die loopbaan al helemaal aan het settelen? Of best hij mee bezig überhaupt? Ja, natuurlijk ben je er altijd mee bezig. En
volgend jaar wordt wel een bepalend jaar, want dan komt mijn debuutplaat uit. En dat is wel echt iets waar ik voor steen. Ik heb hem crack bin op vinyl, dus dat is ik weer een mijlpaal wat dat betreft. En ja, maar als een debuutplaat zet je iets del van oké, dit is wie ik ben en waar mag ik verder in. En het is gewoon, ik zit wat meer in een niche, dus dan is het ik gewoon bouwen. En ik zie gewoon elke keer dat er meer mensen aanhaken en dat er meer mensen luisteren. En dat is voor mij echt heel waardevol. Ik moet zie elke keer weer stappen en dat is gewoon heel fijn om te zien. Ja, en daarbij het succesverhaal, maar ik natuurlijk de downs. Het is muziekwereld, is ik een hele heftige wereld en er is een heel soort competitie. Maar ja, daar ben ik eigenlijk net te volle mee bezig. Ik wil gewoon mooie dingen creëren. En ik maak je elke keer weer een stap. En dat vind ik wel heel belangrijk, dat er ontwikkeling in zit. En dat ik mezelf uitdaag. En dat ik vooral achtersteun wat ik ontwaan ben. En zo heb ik inderdaad meerdere projecten. Het ene project is wat commerciëler. Voor bepaalde, nou inderdaad, zien we wat mooie winst al zien. Dat we onder een Netflix-serie kwamen met de muziek. Ja, en dat wel even. dat soort dingen gebeuren dan. Iets in het werk. Als daar een mail oer, wordt het van tevoren kon, jongen? Nou, dat gaat dan ik wel via labels. En je zult toch ik wil dat in de muziek toch ik vaak is ons kent ons. Als het dan via iemand gaat, dan werkt het dat goed. Dus de debuutplaat, ik wel echt zoiets van, dat is een beetje mijn baby natuurlijk. Daar ben ik 2 jaar mee bezig geweest in de studio. Dus toen ik dat vinyl echt in mijn handen hield, dacht ik van oké, nou dit is het eigenlijk al. Dit is het succes. En dat pakt niemand meer aan. Dat is echt een geweldig gevoel. En ja, het is natuurlijk alleen maar leuker als ik straks de album release heb en er zit een zaal van mensen die de muziek omarmen. En dan zak ik dan weer een stap naar boven. Ja, want hast in het verleden hebben bijvoorbeeld ook wel commerciële dingen in. Bijvoorbeeld voor KLM, ik neem maar even. Ik zeg mij dat Koudser, zit ik het goed? Ja. Zeg dat je wat dingen van Booking.com. Dus er is echt een hele duidelijk commerciële poort in die carrière dus. Ja, ik doe verschillende dingen. En mijn PIN-project is natuurlijk echt alles wat bij me komt van oké, dit is vet en dit produceer ik. En er komen ik nog hele leuke samenwerkingen aan. Ik volle in het buitenland. Want er zit een heel soort disco en ik zit een beetje in nu disco en dance-achtige stritsie. Dus er zit ik een soort dingen rond te komen. In Engeland, in Duitsland vind ze het heel vet. Dus dat vind ik fijn om daar. Dan kan ik daar weer heen. Dat is ik heel leuk natuurlijk. Wie vorig jaar weer naar Londen. Volgend jaar ging ik weer naar Berlijn. En ja, dat vind ik. Waar komt dat te lonen? In clubs? Nou, net alleen nog clubs. Bij een label of een bureau bewezen? Ja, met daar weer partijen met mooie samenwerken. Schrijfsessies, mooi producer en muzikanten daar. Dus dit al je alleen? Of hast u een team om die dan dit regelt of meegeeft of dingen voor die organiseert? Nou, ik heb een manager, daar spar ik mooi. Daar bedenken we alles mooi wat qua planning en wat we gaan doen. En natuurlijk een distributeur om alle muziek uit te kennen brengen. En zo wordt mijn team eigenlijk steeds grutter. Dus dan kan je weer wat gruttere dingen doen en meer mensen bereiken. Dus dat is makkelijk liep het mij net om in Berlijn of in Londen te lonen te komen bij de goede mensen dan. Hè? Ik bedoel, nee. Of er al wel heen keer. Maar ja, nee, dat is ik zo. En maar ja, goed, ik ben natuurlijk al een periode bezig en mensen ken je vinden en als je een beetje in hetzelfde stritje zit, dan is een samenwerking soms heel vanzelfsprekend. En ja, dat is fijn. Helpt het in dat opzicht, hè? Want ik pak even die Spotify-pagina erbij. Bijvoorbeeld een nummer is The Rider. Er zit op oorlog een miljoen ik zo views is, maar het ben geen views natuurlijk op Spotify. Maar dat is al oorlog een miljoen keer beharken. Helpt dat? Werkt het dat? Is daarmee oorkomen? Is dat een oorlering van mensen, nou, Luxemburg, Londen of Berlijn om die uit te nodigen? Ja, natuurlijk is dat handig. Cijfers zijn meer dan ooit belangrijk. Dat is ook wel eens een beetje jammer natuurlijk. Ik iets me voorstellen, ja. Ja. Dat gaat wel heel wat om algoritmes en statistieken, hè? Precies. Maar ja, dat kan soms ook in je voordeel werken. Maar ik moet zeggen, als je een muzikant of een producer die zal eerder luisteren naar de muziek als in
past het bij mij? Ken ik met deze persoon samenwerkje? Ben ik actief in de studio? Je kent dat natuurlijk. Ik volle Shanny vanuit mijn studio hoe ik werkje. Dus vanuit de samenwerking, zul meestal daarheen. Vanuit een label, ja, tuurlijk, zul naar de Cifus. Dus het is een beetje wisselwerking. Straks meer over het album en 2023. Maar eerst maar even een absolute classic van Prince. I Would Die For You. Voor mij is het jeugdsentiment. Ja. Er komt uit een oude generatie, dus de jeugdsentiment zit er voor mij net in zitten. Maar ik vond het wel leuk deze. Wat had dit nummer? Is dat de funk? Is dat het ritme? Is dat de genialiteit van een Prince? Ja, het is gewoon eigenlijk alles wat ik vet vind. Sowieso die in 80, ik weet niet waarom dat zo is, maar daar heb ik heel veel. Een behoorlijke rol in het muzikale leven, hè? Dus het is denk ik toch, ik wil echt de revolutie met de drumcomputers, de synthesizers die toen maken binnen. Dat is bepaalde sounds en zeker de combinatie van pop, mooi meer funk en die ritmes. Ja, en Prince is voor mij wel echt, toen ik die ontdekte, toen ben ik daar helemaal indoken. En dat is, ik vind dit ik krijg altijd kippenvel gewoon met Prince. Het is gewoon, ik vind het zo goed en echt en authentiek. Ik denk dat je ervan moet horen, maar ik hoor ervan. I Will Die For You. Prince. Pien Brilsma. Nou ja, onvregen is een groot woord, maar ik ga vregen om een plaat nu te zien in wie deze erin van. We draaien nog een plaat van, in ieder geval die haar voorkeur had. Maar we gaan eerst over haar eigen muziek praten, door wat heel oer al, maar toch nog even naar 2023. We hadden het al even hoor, jong. Komt mij naar je album en volgens mij is het in je single daarvan al released. Karma? Twa al ja. zelfs, ja. Desire en Karma. Ja. Is dat nog steeds nedig? Want het is al een beetje old school, hè? Singeltje uitbrengen, nog een single en dan komt mijn album. Ja. Die wetmatigheid besteedt blijkbaar nog steeds, of niet? Ja, zeker. Nou, in deze tijd moet je juist heel veel momentum creëren. Dus eigenlijk kun je het beste bewijzen van elke week iets uitbrengen. Maar dat is dan misschien wel wat te volle. Wat hoort dat in, Tjimburg? Want in Vlienen maken ze dan een singeltje in die Broks naar Hilversum. Tjimburg je dat online. Die post op Spotify, maar komt er haast dan een clip op YouTube of zo wat heen? Nou, je hebt vaak wel een hele campagne eromheen natuurlijk. En het verschilt een beetje per nummer. Bij de albumrelease ken ik wel een video uitbrengen inderdaad. En dan bij de campagnes bent Sint-Wurg vooral online. En je moet een soort aanwezig wezen op Spotify, op Instagram, op TikTok natuurlijk. Sint-Wurg. Dus je moet er een soort aanwezig wezen en dat meestal niet een beetje vinden in het moeras. Kist er wat een evenwicht in vinden? Ik bedoel, voor social media was het nou haast, maar het eigenlijk constant ontstaan, nemen we dat Sint-Wurg. Ja. Erbij wijzen, reageren, dingen posten. En hoor, kan was ik lekker muziek meidje. Misschien wel eens voor de staren van, ik ga misschien een idee. Dat maakt de tijd even in aan. Ja. Bot staat wel eens? Ja, zeker. Dat is best wel lastig. Want het is gewoon heel ontzettend volle werk. En je moet het goed plannen. Het hoort ook nooit op. Het houdt inderdaad nooit op. Dus je moet af en toe jezelf ook even rondfluiten. En wie in te krijgen even hoor. Maar ik ben dan heel blij met ik zoek mijn vriend steeds, maar het is inmiddels mijn man. Die dan even zo uit van even stoppen met die muziek. Even wat oors. Frisse neus dus. Ja, dat is wel heel fijn. En je moet voor jezelf, ik wil de grains loeken. En het is heel volle planwerk. En je moet een soort vooruitwerkje. Maar het is denk ik wel belangrijk. En dat probeer ik echt in de content die ik maak, steeds maar. De dingen die je delen, dat het bij jezelf blijft. Ik doe wel alles in het Engels, omdat ik me net wil beperken tot Londen, zeg maar. Ik vind het belangrijk dat mensen mij kennen vinden, waar ik ben niet. Maar het is wel, wat doe ik dan nou zeggen? Nou, het is als het op die eigen manier dus, dan is het prima te doen. Ja. En je moet het voor jezelf gewoon af en toe inderdaad zeggen, nou ging de studio in, nou ging schreeuwen, dus die telefoon giet fut. Grenzen stellen, voor diezelfde dus. Ja. Zelfdiscipline. Ja. Maar dat haast wel. Ja, dat moet. Ja. Toch een beetje ouderborn. Ja, tuurlijk. Echt de baanste mentaliteit, hè. Als je die gondel vaart, dan met de gondel ik ouwe op het laatste moment. Dus. Ja, zoiets, ja. We beginnen even naar die plaat, want Beat Drama. Wat is het verhaal van?
Want ik leesde een stukje daarover. Ja. En in een soort vooraankondiging. En eigenlijk zei ze, het is... het hangt een beetje op 2 gedachten. Ja. Beat is dance, bewegen. Dat is in oorstiet. Trainen en emotie. Huilen. Wat Ja. is de story? Nou, dat is inderdaad precies... en dat is ik wel waar ik allebei van hou. Ik hou van... Nou ja, dat just ik in wat ik dit draai. Ik hou van Leonard Cohen, wat toch wel echt... diepe poëzie is. Maar ik van Prince, dat is meer up. Maar ik vond het een hele leuke uitdaging om daar een soort van spanningsveld in te zieken. Dus het viel alweer heel erg dansbaar, dat is het ik. Maar er zit nog wel een boodschap achter. En in die zin is het een beetje de grens tussen licht en donker, letterlijk. Dat je ik wil eigenlijk de live act wezen die de dag uitsluit en die de nacht inluidt, zeg maar. Dus je bent krek op die grens dat je denkt, nou, ik heb er wel zin in een feestje. En dat jou ik dan maar de dansbaarheid in de muziek. Maar er zit ik nog een fijne drama in. En Mooi zijn, fijn drama. ja, ja. Dus ja, er zit heel erg een soort van spanningsveld in. En daar heb ik echt naar zocht in de muziek. Is dat heel moeilijk? Want dan maken ze natuurlijk elektronische muziek. Daar wordt dus, om heel plat te zeggen, een bak emotie indrukken. Ja. Dat is net onmogelijk natuurlijk. Maar dat is dus heel wat met de waande. Het verschilt natuurlijk per nummer. Soms giet het heel erg automatisch. En soms met je wat langer ziekje. Maar en het is net zo dat alles super dramatisch is of alles super... Nee, het is daarin ik wil weer verschillend. Maar de basis is wel... En dat is ik wil mijn beat drama. Ik wil dat iedereen zich erin kan vinden, zeg maar. En dat hoeft net altijd luchtig te wezen. Maar het hoeft ook net heel zwier te wezen. Dus het zit er precies tussenin, zeg maar. Ja. 2 jaar best met de waande best met die plaat. Juist om dit idee te vertalen naar de muziek. Of gang de tijd meer in oren dingen zitten? Nou ja, we hier natuurlijk in een periode dat het net zo volle zin hier om iets uit te brengen. En toen ik de plaat ouw hier, en daarom is dat heel goed. Toen liet ik het jaren om mijn man in de auto. En die zei, ja, het is wel heel... Ik vind het mooi, hè, zei die, maar ik vind het wel heel dramatisch. En dit is dus precies wat ik net wil. Ik zei, oké, dan moet ik nou weer aan de slag. Want het moet wel ik dansbaar wezen. En het moet wel ik die spanning vinden. Je wordt de zwier op dus. Ja, nou, en misschien net eens, maar ik in mijn productie misschien krijg wat te heftig of zo. Ik hou heel erg van filmmuziek. Daar komen we straks ook nog wel heel even op naar mijn nummer. Maar dus dan wil ik het soms misschien iets te heftig mooi zien. En dat is net altijd nodig. Dus het is voor mij ook wel weer een leuke uitdaging om dan te zwaar ging dat ik binnen die lijnen bleef. Dus toen heb ik het hele nummer, of heb ik het hele album weer omgooid. Omdat ik dacht van ja, oké, dit is net wel wat ik met deze plaat wil. Dus we gaan het wat meer, nog wat meer up mooi zien. Is die man daarin een soort skiertje achter? Nou ja, hij Is is... die auto ook heel lullig op hem? Ja, dat wiek ik. Dat wok net, ja. Nee, dat woek ik net. Maar hij is net muzikant. Dus hij heeft een soort van... Hij heeft net al die filters die ik heb. Hij heeft het van... Viel ik de muziek of viel ik het net? En dat is voor mij soms wel heel fijn om dat te hebben van... net een hele diepe blik op iets... werk dan soms in verzand wissel, omdat ik dan zomaar heel volle laagjes bezig ben. Kan hij zeggen van, nou ja, ik vind het vet of ik vind het net vet. En dan ken ik het dan natuurlijk nog maar eerst wezen, of net. Ook confronterend. Ja, maar ik vind het heel fijn. Ja. Ja, heel goed. Nou, je bent gelukkig van niks trouwd. Nee, Dus precies. Wat het hak in. Ja. Even praktisch, de plaat, even in Huizen Brilsma, is de zolder nog vol met dozen met nieuwe platen? Hoe zit het eigenlijk? Nou, die staan in de studio. Nou ja, maar bij wie Ja. spreken? Ja, daar ben we druk mee bezig. En natuurlijk richting een albumrelease is altijd ik wel even hectisch. Had je al een planning? Nou, ik wil de datum nog net helemaal verklappen, maar het wordt wel in het foire hier. Een beetje aan foire hier. Richting de simmer. Dus eigenlijk ik weer een mooie oerlap van de winter naar de simmer.
En ja, dan geef ik wel speeding, dus daar heb ik wel zin in. Ja, Ja. komt er zo'n tournee omheen of promo-dingen? Ja, ik begin dan in januari met de eerste show. En dan geven we daarna naar de albumrelease. En dan van Zimmer en ik, nou ja, de oerlap, nooit hier en geven we meer speeding. Ja, dus het wordt een beat drama hier. Ja, Het hele klopt. is dit wel in het teken van, neem ik aan. Ja, zeker. Ja. Ik hoop dat het heel vier komt. Ik hoop dat neem de band maar eens mee. Dan is meer dan welkom in de Noorderwind studio in ieder geval. Drokte genoeg. De uitslag is er nog net, maar ik ben heel benieuwd dat die freestyle... Ja, dat de top nou, 100 ik begin nou wel wat zenuwachtig te worden. Ik aanstiet er net niet eens in. Dat zou dat zou letterlijk een beat drama wezen. Maar ja, we shit wel. Ja. Ik heb er alles onder die in. Ja. Van de Korski van die neem de laatste plaats. Toen nemen ze het zelf wel even. Dat is het gagbis van filmmuziek. Ja. En hier komt dan filmmuziek en een hele grote artiest bij elkaar. Adele en Skyfall. Ja, oh, dat is zo mooi. Ik denk maar Adele dat is op een hele andere manier. Ik bedoel, die zit net in de dance. Maar toch echt dat het zwieren en het luchtige echt weer bij elkaar krijgt. Ja, zeker. Zeker. Zei ik. Ja, Ja. absoluut. En ja, ik ben heel erg... Hans Zimmer en Howard Shore is ik een hele grote componist. Dat loekt mij ik heel erg. Dus ik sluit net uit dat ik dat ooit nog wel mooi onder gong en dat is echt te componeren voor beeld. Ja. Wat is dat? Dat beetje dat brede, masale, salvende lood, wat films vaak hebben. Ja, zeker. En natuurlijk mijn orkesten. En ja, die heeft zo volle vrijheid om alle kanten op te gaan. Dat is echt... Dat gaat in het dorp zich een hele bombastische kant tussen. Nou ja, zeker. Als ik zelf in de auto zit, dan ken ik echt de muziek van Lord of the Rings of Interstellar. Echt van die grote films opzetten. En dan ken ik daar... Rutte muziek. Ja, hè? geweldig. Ja. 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 Succes. Dankjewel. Tof dat je er wist. Dank je wel.